Het ene band neemt in de zomervakantie een bibaantje. Het oren luidt 3 weken op een camping onder het zwembad. Maar de 14-jarige zussen Jolanda en Doetie en haar broer Geert van Tolven binnen wat avontuurlijker online. Ze fietsen maar haar trein zonder begeleiding van Wierum naar Vaalsta. We doen het inderdaad helemaal alleen, maar jongens, we fietsen denk ik dat 6 zo'n uren. En dan gaan we eens uit de man bellen of appen en dan zeggen we ben daar en dan gaan we daar in de campermeisjes liepen. Vind je hem het eng dat je op zou alleen nog fietsen? Nee, want we hadden al eens vaker die. Dus, maar ze vinden het wel heel knap van ons dat we dat doen, want zelf doen ze dit nooit aan. Maar ja, ze vinden het bepaald eng. Vorig jaar fietsen Jolanda, Doetie en Geert al met haar trein naar Amsterdam toe. Die reis smaken nooit meer en daarom pakken ze dit keer nog groter aan. En hij maakt een beetje de reisleider is? Of? Nee, nou, we gaan met de trein de route wat uitstippelen en dan gaan we uit de een had het tom bij, maar voor de rest net echt een reisleider, gewoon met de trein. Bij Eltsplak, daar ze terug inkomen, maakt de trein een selfie. Die sturen ze dan naar haar oren toe. Mijn vrouwtje houdt op Facebook de hele reis bij. Ze kennen mensen die op een route wenje haar onmoedigje over lekkers kleer zetten. Nou, we zijn je al één voorbij kwam die hier wat drinken en wat koekjes voor ons klaar zetten. Dus. En voor de rest komen er nog mensen, tenminste we hebben van witte, maar die gaan we nog net voorbij komen. Alle mooie dwarken en staties komen erheen en mooi bos. Ja, er zijn prachtige paadjes bij, we hebben mooi erheen fietsen. Ja, als je mooie beesten zo, ja, het is wel leuk met je trein fietsen. En op je het te rijden, hadden je hem net gefilmd dat je ze met meer waar hebben? Nee, we gaan rijnpak maar en of dat het echt rijden of de rijnpak gewoon. Ja, voor de rest controle fietsen. Zo of verder. En ben je een wat sportieveling en ga je wat traind voor de fietstocht? Nee, maar we fietsen een squallen wel altijd ongeveer 12, 13 kilometer. Maar we hadden net vertraind. Ik ben van mijn squallen, sommigen zeggen het is gestoord. En de andere mensen wisten wel hoe vier dat is. Maar qua volwassenen mensen, qua berichten op Facebook, ben het altijd wel positieve reacties van succes en dat soort dingen. Nou, we gaan hier op mijn onderwijs wat een keertje, maar we gaan zelf eigenlijk broodjes maken. En een keer onderwijs even stappen om te eten. En hoe kan het dan eigenlijk dat je hem zo avontuurlijk binnen? Dat vreeg ik me nogal. Nou, ben ik heel vaak met de camper voort op vakantie naar het Boekenloon en ja, ik wil in Nederland, maar daarom wij vinden het leuk om te reizen. Dus daarom hebben we dit ook besloten. We zien gewoon uit naar de hele reis. Alleen steeds maar we zijn al in Nijtjerk, dus we willen, zoals Friesland hebben we nou alles wel wat bezoeken. Dus we willen eigenlijk wel echt onder Nederland. Dat lijkt het dus wel het leukst. Nee, zeker niet. Ik ben bij een café geweest, bij die tour ben ik heen geweest. En nou ben ik wasken meer en we gaan aan verder. Het had wel krijgt even rijden. Allemaal lekker even denken, een beetje verkoeling. Ja, ik wil lekker even. Mooi terug even, jongens. Ja. Tot straks. Blijf je nou. Tot straks. Doei! Hey. En bloot het bij deze tochting? Of kun je hem nou volgend jaar naar Spanje fietsen? Nou, we weten nog net waar we volgend jaar heen gaan, maar we zullen vast dit wel vaker doen.